van Janneke Schoofpit kan ik het laat de poppetjes dansen. Gisteren regeerde de prins het land en nu die rare Fransen. Zwolle, laat je niet dollen. Zwolle, laat je niet dollen. De burgemeester Fransen van Zwolle is ten onrechte volkomen opgezwollen. En wij demonstreren tegen de extreemrechtse demonstratie die gisteren werd gehouden in Zwolle. Ik dacht even dat het carnaval in Zwolle nog aan de gang was. Ik ook. Wat een optocht van afstotende mondakkersen. Zelden zoveel onbetrouwbare oerdonnen, wanstaltige tronies bij elkaar gezien. Het hoofd van Janmaat zelf leek er bijna normaal bij. Vol is vol, leeg is leeg, had er op de borden boven al die koppen moeten staan. Maar burgemeester Fransen wist van tevoren heel goed dat er discriminerende leuzen zouden worden geroepen. Nou, nou. En dat is een grove schending van de openbare orde. Daarom moet er in de grondwet een totaal demonstratieverbod worden opgenomen. Want je hoort toch nooit iets nieuws. Gisteren niet en nu ook weer niet. Nee, nooit geen demonstraties meer. Blijft allen thuis! Al is het maar om te voorkomen dat al die weggepromoveerde ex-Kamerleden als burgemeester in oorlogstijd bij Maartje van Wegen komen te zitten. Dank u!